Ik kon je van de middag bij mij voor u op de Balzwetterveert staan. Dat is de Alverstedenroute. Maar er luidt nog lang net genoeg is. Hoewel hier wel aardig rieden wordt. Maar dat kan overal nog lang net. En het is nog lang net betrouwbaar. Dus nog eens een keer de tip. De Iswegencentrale, die moeten we in tegenhouden. Als die de baan er terug in zetten, dan is het pas vertrouwd. En hoe isgroei sprutsen, we binnen nog lang net ta on Alverstedentocht. Want de komende dagen jouwen net een grote isgroei. Wat? Het zit ze wat om en bij 0. Dus eerst maar even naar Joen en vannacht. Kom eens op wat sneeuw, lichte sneeuw. En de temperatuur nog wel licht ontmatige frost. Zij is maar min 2 tot min 5 graden. Verder is een onheljende wind. En die komt uit het noordoostenwaai, krachtig, 4 in het kust- en waardgebied. Dan zetten we terug naar Monodai. Lichte sneeuw in de rim van de middag of later in de middag, aan het begin van de juni, komen ze op matige sneeuw. En verder is een temperatuur om het bij 0 graden heen. Steeds maar om het vries met min 1, plus 1, plus 2. Nou, dat is het spultse wat. En de noordoostenwind, die helpt aan. Krachtig onthut, waardgebied stormig. En reken je erbij dat er sneeuw valt. Dat betekent oerles wat verkeer kon ze op sneeuw doen. Maar ik dat sletten en dicht waaien steeds maar met sneeuw. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Morgen nacht, ik heb weer een temperatuur van min 1, min 2. En dan vrede. Christioen, wat lichter sneeuw. Hoe daar een temperatuur krijgt boven 0 of om de 0 graden heen. Maar in de nacht vriest het alweer matig. En dat is positief voor het Christweekend. Want de Christ houdt winterwaar, matige frost in de nacht. Hoe daar om het vriespunt of de krijgt wat onder. En de zinnen er ik nog even bij. En meestentijds droeg waar passend bij de sfeer een witte Christendier. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.